Het is niet mijn bedoeling van hier nog een keer een speech te houden. Ik wil nog een keer zeggen dat ik bekom van Mark Verhaas verdorie goed is. Mark, Mirjam, Sharon en Hilde kregen we een lekker maal voorgeschoten. Dat wel nu straks komen. Wat de dranken betreft, aan tafel bedient u zelf eens. Maar moest er iemand iets anders wensen, mag hij altijd bij onze flow achter de toon gaan. Dus straks, als Mirjam en Sharon en Hilde bij op te dienen, hier beginnen, hier rechts. En amuseer u. Ja, mijn broer gaat om de hand toch? Als moeder het toch zou zeggen, dan aan de hand. Dus, ja, Rick, links van u en rechts van mij hier. Heel langs daar. Geniet ervan, van onze prachtige feestmaaltijd. Rick, zet maar aan tegen dat je daar zit. Tot nu toe ben ik als voorzitter zeer tevreden over het hier in het stadhuis is gebeurd. Misschien had ik hem zeer goed, uiteraard prachtig. Nee, dat is zeer mooi. Ook voor de fonds, een prachtig aandenken van de stad. Amuseer nu, we hebben één act vanavond. We gaan dat later nog kort even in een halve minuut toelichten, maar we hebben een prachtige act. Met een gevolg nog, maar ik ga dat straks toelichten. Smakelijk hier. Onder de muzikanten en gelieve partners allemaal, hadden wij eraan gedacht, moeten er daar echt zijn?
moeten nemen en niet diverse acts. Eén is genoeg. Jullie zullen zich herinneren in Lermoos op de Abschiedsstunde dat Johan met zijn piano daar de covers van het Banjo-orkest had gemaakt, een tiental. We hadden eraan gedacht in de werkgroep, moesten we vragen aan Johan dat hij dat nog een keer doet. Ja, maar ja, zei Johan, ik heb een probleem, ik heb er geen 10 meer, ik heb er 18. Dus in 2 delen gaan we dat brengen. Maar eerst nog het woord aan Rick. Voorzitter. Ik zag geen piano tegen dat ding. Een keyboard. Dat vind ik zo belangrijk, Johan. Een piano, Johan. Wat die volle woord? Dat is een workstation, Mark. Als je hoort van werk, je komt nog slecht. Als je wil, mag je gerust je stoel draaien. We zijn hier toch voor een kleine 3 kwartier bezig. Ik wil dus mijn derde broertje hier niet te veel bestoeven, maar onlangs las ik in het muziektijdschrift de volgende recensie over zijn recente werk. De covers die Johan de Kramer produceert demonstreren enkele parallelen met de muziek die François Glorieux in de jaren 70 improvisatorisch produceerde. De Kramers covers getuigen echter manifest van een inventief moment van epibreren, waardoor zijn muziek op een sterkere, gecalibreerde, creatieve manier tot bij de luisteraar bijna visueel geprojecteerd wordt. De kracht van de ironie waarmee de oorspronkelijke nummers bejegend worden, schuilt in de transcenderende variatie van iedere zwarte en witte toets, maar wordt wars van elke vorm van sarcasme toch overstegen door een sublimatie van het respect voor de archaïsche composities van componist Boucard. Kortom, een meesterwerk dat in ieders huiskamer thuis hoort. Want het is mooi. Voilà, zo hoort u het ook eens van een ander. Nu, bij deze... Tic-tac is terug verschenen op tv en de meester speelt zijn eerste cover heel speciaal voor onze allerkleinste kleinkindjes en achterkleinkindjes die op dit uur ook nog niet naar hun bedje zijn. Zoals jullie weten is hier in het collegearchief heel zorgvuldig wordt bijgehouden een historisch werkje opgedoken dat toegeschreven wordt aan Wolfgang Alfonsius Mozart met de naam Eine superkleine Tagesmuziek. Speciaal gecomponeerd voor de niet alledaags gebruikte solos van altviool, trompet en zangstem. Mozart, Alfonsius Mozart, schreef het werk in mineur tonaard, maar bemerk wel het hoopvolle einde met de befaamde
op beruchte Picardische terts. Een werk speciaal gecomponeerd voor de festiviteiten van vandaag en morgen. Concertreis ooit naar Spanje trok. Wat weinigen weten is dat onze eredirigent ook nog naar Japan is getrokken op prospectie. Omdat hij daar tijdens die warme zomer, het precieze jaartal ontsnapt mij, van dat jaar geplaagd werd door hallucinaties, is dat echter eveneens een nieuwe prospectie geworden. Thank you.
van ABBA, de welbekende Zweedse popmuziek uit de jaren 70, is zeker uitstekend geschikt voor de volgende banjo cover. En dat is een enorm orgel dat toentertijd vanaf de jaren 1915, toch wel iets voor zijn tijd, in de grote zalen de stomme film begeleidde. En het werkje dat hij daarvoor schreef heet Impression Soleil de Mont. Thank you.
Ja, die aardsmoeilijke solo van de banjo's was in die jaren nog niet uitgeschreven. Die is er pas later bijgekomen op het ogenblik dat het echt nodig was om de banjo's wat te kullen. Dankjewel, Johan. Het is ons feest, 60 jaar. En dan, praktisch onmiddellijk, heeft iemand gezegd, ik wil daarvoor zorgen. Ik vind dat fantastisch. Niet alleen vandaag, maar ook morgen nog in de VIP-historie. Vandaar dat wij graag namens het orkest dankzeggen en een kleine attentie geven aan de mensen die dat hier vanavond verwezenlijkt hebben. En ook morgen. In eerste instantie, Mirjam. Mirjam, we weten dat je het banjo-orkest altijd bijzonder in negen bent geweest. Dus het heeft ook een verleden. We denken daar ook op vandaag aan terug. Dank u wel, meid, voor alles. En ook dank aan onze babyschattertje Sharon. Hilde de Trie. Dierbare echtgenoten van en tot slot, ze staat daar, het is niet beleefd zien dat ik zeg, achter een toog, maar ze heeft dat vanavond spontaan gezegd om dat te doen, dochtertje van Caroline, Flo, om wil je vragen aan Flo. Geef je nu terug het woord aan Riek en dan onze kunstenaar Johan voor het tweede deel. Is dat je dat over de eeuwigheid vast hebt? De werkers, van de land. De werkgroep.